Opvangplaats Het Lichtpunt in Kolmersweg is van de morgen volslijn verlengd. Om zo'n uren kregen de brandwachten melding dat een bijgebouw vlamvetten hier. De vlammen sloegen al rillen gauw oer naar de plaats, dat verskate appartementen in zitten. Het dak is eigenlijk volledig, heeft het hele dak volledig in brand gestaan. Heel veel waterschade, heel veel rookschade. Dus ja, jammer genoeg kunnen we dit brand wel als verloren beschouwen. Omdat er net genoeg bluswetter in de buurt weer, maakte de brandwacht gebruik van grut wettertransport. Hoe de brand ontstaan kon, maar de brandwacht nog verder onderzoeken. Mensen in het dorp denken dat er een mogelijk verband is met een orenbrand van de maan. Een handje verderop vleeg een camper in de brand. Vooralsnog hebben we geen reden om aan te nemen dat hier een relatie tussen ligt. Maar uiteraard zal dit meegenomen worden door de politie in het onderzoek. Het Lichtpunt jouwt in de plaats onderdak om mensen die te dreig hebben. De brand is een grote klap voor de bewoners en de organisatie. Het belangrijkste vinden we op dit moment dat er geen slachtoffers te treuren binnen. We gaan natuurlijk hier te maken met een kwetsbare groep mensen hier in de opvang. Dus het eerste wij ontdenken zijn natuurlijk die mensen. Nou, die zijn al hier gelukkig sparren, dus daar ben we heel blij mee. We gaan met de meesten praten. Nou, die zijn er gelukkig redelijk nuchter onder. En op dit moment zijn we er ook bezig om vervangend wendplak te zieken. Nou, daar zitten zo'n mensen in. Voor zij zit er inmiddels al een oplossing voor. Dus voor hier zie je wel een plakje. Dus dat komt helemaal goed. En krijgen we in ieder geval het weekend terug en hopelijk ook de crisisdagen. En dan daarna maar we natuurlijk zeer voor een meer permanente oplossing. En die komt er ook ongetwijfeld.